is 4 uur, dit is het Frieske Nijs in het kwart. Goedemiddag. Oer krap om 2 uur, dan begint er de bekerwedstrijd tussen SK Heerenveen en de Harkemaarse Boys. Heel voetbal min Friesland praat er al dagen over. Bij het Abelenster stadion op het Heerenveen ziet verslagjouwer Arjen de Boer. Arjen, daar is het nog even stilte voor de zwarm, denk ik, hè? Ja, want de wedstrijd begint dus, was het correct zo, dus om kwartier van zo'n. Het heeft nou correct 4 uur west. Ja, de tribunes hier achter mij, ze zijn nog volslooien leeg. Het plaatsje, zouden we dat onbelangrijk genoeg. Ja, hey, eventjes over Van de Jong. Het is meer de willen in het voor, als dat er echt sprake is van een echt spannende wedstrijd, denk ik, hè? Ja, ik denk het wel, want Sportclub Heerenveen, dat binnen in principe de beste voetballers van uw provincie. En Harkemaarse Boys, ja, die hebben dan weer de beste amateurvoetballers van Friesland. En daar zit dan ook correct het verschil. Aan de andere kant, het bloot wel voetbal. En dat is eigenlijk het mooie van voetbal. Je bent er nooit heel wist van. En dat is eigenlijk de reden waarom Heerenveen-trainer Ron Jans geen enkel risico neemt. En hij start met de sterkst mogelijke opstelling in deze wedstrijd. Want ja, een normale wedstrijd is dit vanzelfs al lang net meer. Het lijkt het wel op een grut Friesk volksfeest. Want dat je nooit gaan, het plakje de Harkema, hemelsbreed je misschien. Wat zal het wezen? 20 kilometer hier van hier waai. Ja, 4.000 inwoners, ietsje meer. En er zitten hier aan tijdens de wedstrijd, hier achter mij op de Zuidtribune, meer dan 4.000 taskogers om haar een ploeg te stiepjen. En waar wit, zezen wij dan, moois on, om Jelf en Jochelen in dit stadion als de wedstrijd dien is. Jazeker, sprookjes bestaan nog. Oké, Arjen, dankjewel. Daar in het Abelenster stadion. Gaan we naar de Harkema. Dus dit in vertrekken daar een dikke 20 bussen, maar supporters naar Heerenveen. Voor u bij die bussen is verslagjouwer Willem de Vries. Willem, ze de sfeer er al een beetje in daar? Ja, maar ik zeg dat de laatste bus op dit stuit voortriet. En ze zijn al onderwijs, die hele lange kolonne van bussen naar het Abelenster stadion. Het weer verzamelen met z'n allen hier op de Bosk. Spietig dat het wat meer waar weer, dus iedereen kroop ik voort in de bus. Maar sfeervol wie het zeker. En de meesten ben er ook wel aardig hoopvol. Maar ja, dat doe je natuurlijk ook voor zijn wedstrijd. Maar het wordt je nou leger, ze zijn onderwijs. Oké. Nou, dankjewel Willem voor dit moment. Geven we even waarom naar het moment jeder op deze dag. Daar op dezelfde Harkema. Want de dag die begon heel rustig. Het is misschien wel de wedstrijd van de eeuw voor de boys. Maar op Sportpark De Bosk is daar vanmorgen nog net een soort van te vernemen. De bekerkoorts libbert wel in het dorp. Zo hebben de Peerhoende speciaalmaker supportersjaals samen uitverkocht. Het zeer goed, boven verwachting zelfs. Ja. Vorige week hebben we er 250 eigenlijk in 2-3 dagen uitverkocht. Gaan jullie naar de wedstrijd? Nee, ik ga er niet. Nee, ik ga niet. Nee? Dat net? Nee, boeit me net. Boeit jou net? Nee. Ik dacht dat heel het dorp erheen kon. Nee, ik ga niet. Gek bloed dus. Ik zit wel op voor beeld. Ja. Of het jong dus op een goal of 3 verschil horen kennen, dan zongen we er al, nou ja, dan zongen we heel blij bij. Is 3-0 voor de Harkema? Nou, ik denk, het zou wel mooi werden, maar ik denk net dat nee. Maar het allemaal, het bloed voetbal in, hè? Ja, allemaal willen de jongens zo'n 4.000 Harkemaarse Boys verwachten. De supporters daarvan verwachten op het Heerenveen. Hoornijs dan. Otto van der Galien is benoemd fractievoorzitter van de PVV in Provinciale Steden. Van der Galien neemt het plakje in van Jelle Hiemstra, die het juist te bekend maken dat er opstapt als eerste man bij de Frieske PVV. Zijn fractie wie volstrekt verrast door het nijs en vindt het spietig dat Hiemstra opstapt is. De fractie herkent hem ik net in de argumenten die hem tot dit besluit gebracht hebben. De PVV-fractie bestaat nu nog uit 3 mensen. Hiemstra gaat terug als zelfstandige eenmansfractie in de steden. Het weekblad De Mid-Frieslander verdwijnt na 25 jaar. De kranten, die het beruchte door Ljouwert op Boarsterhem en Opstelaan, wordt door de Noordelijke Dagbladcombinatie per 1 januari opheven. De NDC wil het rendement van zijn bladen vergroten. De dik 3000 abonnees in Boarsterhem krijgt daarna de Heerenveense kranten en de huis aan huis in de bus. Reetboend en Zwartboend vee, Frieske Malkenskiep en de Wetterhoen. Ze moeten dadelijk al te vinden wijzen op een nij op te zetten fokcentrum voor oude Frieske bisterrassen. Het fokcentrum is een idee van oud-tredend directeur van het Frieske Geer Ultje Hosper. Op de boerderij moet ik rond te wijzen van Frieske volksverhalen en recreatie. En dat alles onder de vjukken van de nieuwe stichting Friesk Libben Erfgoed. Het is een nieuwe uitdaging voor Hosper die het onder een van dit jaar afscheid neemt van zijn eeuwduistere baan.
Ik heb nog helemaal geen verlet van om niks te doen. Dus ik ben straks voor 64. Maar ja, ik wil er wel wat doen. En ja, ik ben boerenzoon. En eigenlijk kom ik wel een beetje waarom bij mijn roots. En ja, dat liep me altijd wel mooi. Dus, en die zeldzame huisdierrassen, die kan ik ook zeker in de toekomst weer een functie krijgen. De plannen worden begin Takamir verder uitwerken. 6 mannen naar Squala op zee, maar een groot zielskip. Dat doen 22 VWO-leerlingen om talentontwikkeling. Ze leren varen en ze ondernemen expedities. Het is de eerste keer dat School at Sea vanuit Nederland dienen wordt. En er zitten 4 Friesen aan boord. Het is een bijzondere leerervaring. Ze leren keerwerken, zelfvertrouwen op te bouwen en squalkennis in de praktijk te brengen. Heel vaak op school heb je niet door waarom je nou iets moet leren. Nou, hier aan boord wordt wiskunde wordt gelijk astronavigatie. Aardrijkskunde is het weerbericht. Taallessen worden gelijk in de praktijk omgezet. Vanzelfs mat ze putjes dwaan aan boord. Toen was die vaart de Regina Maris van Amsterdam naar IJmuiden. Daar wordt Orski naam van de familie en dan begint de reis op en del naar de Caraïben. Zin hoor? Heel veel zin, ja. Je bent al hier? Ja, zeker. Tuurlijk wel. Ik kan eigenlijk net meer wachten, joh. Nee. Eigenlijk niet. Nu maar gaan alvast. Het waren er nog. Joen en vannacht draait de wind naar het zuiden en helpt on want vrij krachtig. Er valt zonoor naar wat rein en het wordt een graad 8. Morgen eerst bewolking, er let de kans op wat buien. Dan wordt het droog en dan komt de zin er direct bij. Het wordt een graad 12 en dan stiert een matige en vrij krachtige zuidenwind. En dan zag je deze kwartiertje, dadelijk hier Heer en deel 3 van ons Riegen over het Noord-Nederlands Orkest. En ik meld me maar meer Friesnijs, als om 6 uur.